vertrokken en wie is als eerst beneden? 1607. Aaron Tilman. Jezus, die was echt zo. Springen tegen de derde. Niet zo goed om op de goal hebt hoor. Het was niemand anders dan Jan van Halen. Daar gaan we nog van de Uber terugvinden. Die zit op positie nummer 3. Dan gaan we tegen de eerste minuut van in de voorkant komen. Dan probeert het dan aan de buitenkant. Gaat hij al de 23 voorbij. Dan heeft hij gewoon ietsjes meer kracht. En dan gaan we kijken of die Tilman nog kan terug gaan halen. Want die man die is ijzersterk hoor. Die kleine man, dat heeft wel een goed beetje tempo daar. Hij zit neemt dus mee op 2 van Uber. Van Alo op 3. En dan kijken we nog even naar positie nummer 4. Dat lijkt mij Geldermals te zijn. Dat zal de 3 activiteit van Lina Mike Red zijn. Dus jullie staat keurig op 5. Dan zien we ook even de baan hier. Die op 7 baan op 8 en op 6 is daar ook nog tussen